Stop niet in de fictie straks. Ook wel even lachen om te kijken. Ja. Stiek aan dan, Pieter. Kijk, hierboven lopen de trakka's. Al een half uur aan het wachten. Iedereen nog organiseren. Dat is ook weer echt Spaans. Steek hem aan! Steek hem aan, Pieter! Lekker vuur. Eigenlijk moet er meer tussen staan. Iedereen staat een beetje aan de kant. Het zijn allemaal borrels, hè? Ja, Koopjes is een versteen. Geweldig, man. Ja, dit gaat een half uur door. Ja. Wat eigenlijk nog best? Niet in Nederland. Hey, altijd veiligheidsbril op, hè? Lekker hoor. Zoals het hoort. Vrijdagavond. Het weekend inluiden. Niet boos worden, komt goed. Hier is de faya. Hoppakee.
Ik zie al die dingen staan voor tankjes, zie je? Lachen, man. Holy moly. Overal vuur. Wel lachen, hè? Dit is geweldig, Heel, man. heel de straat Wat een evenement. rood. Ja. Ik ga staan en maak een foto van je. Meerdere. Doe ik voor jou bedoel je zo? Nee joh, ik heb dit al weet ik veel hoe vaak gezien. Deze gozer zit de hele tijd te schreeuwen, maar waarom sta je hier dan? Ga dan weg. Ja, ga dan weg. Check die, check die. Oh yeah. Zie je het lijkt? Ja, maar op de grond. Oh, maar deze gaan ze vasthouden. Maar 20 minuten. Max, denk ik. Ah, we komen redelijk in de buurt dan. Ja, jawel, we komen daar al aan het Dit einde. is wel lang. Ja, ja. Net nou had ik hem niet op. Dan in mijn nek en zo. Ja, ik had hem net op en dan schat ik naar binnen. Als iedereen al sliep, zijn ze nu al wakker. Hoe de fuck kan dit goed gaan? Die standen vind ik echt geweldig. Ja, mooi hè. Er staat nog één leiding in. Holy shit, je moet toch film hebben. Die is lijp. Die gaat omhoog volgens mij. Ja, die pakken ze ook op en dan rennen. Ik krijg wel af en toe warme voeten van die dingen die langslopen. Wel hè? Maar wel lekker.
Dat ding staat hier ook echt aan. Oh, als het even past. Ah, het zal wel goed gaan, denk ik. Lekker lontje. Halverwege. Doe maar, ja. Goed zo. Gaat die ouwe weer hoor? Nee. Gaat die weer hoor? Ik hoorde 1 seconde geleden weggestuurd en nu ga ik niet meer rijden. Groot, hè? 2 keer zo groot. Ga staan, ga staan.